koffieapparaat. Dit is wel een mooie geloof. Dit is een mooie kerk. Wil je hier zwemmen? Nee joh. Dat wel, ja. Dat wel eens. Ja, weet je, ik denk dat je die mast een beetje half kan laten. Zo'n vleermuizen vind ik eng hoor. Nou niet eng, maar als je daardoor straks nog geweest bent, heeft het geen. Ja, daarom. Maar dat is geen vleermuis hoor. Nee, dat was Nee, die zijn geen vleermuizen. Zo, nou. Ja, ik moet terug. Oh ja. Ja, nou ja. Zie je, want als je die mast gewoon half kan laten zakken, dan ben je er al in. Nou, we gaan het zien, want dat zullen we doen met de hoofd. Ja. Nou, lekker invoeren. Nou, ik weet niet wat die fotograaf mee gedaan heeft, maar het blijft goed hoor. Ja, echt. Ja, ik heb het een stukje weggekomen, dus ik ga het niet afhalen. Nee, het is wel goed gedaan. Nee, maar ik heb wel een foto. Everybody out? Okay.
still alive. Yeah. Thank you for your trust. My career on passenger ships I carry altogether 5,275,000 passengers. Thank you. Thanks to you now to the Giovanni Cave. Weather is fine, temperature moment 23 degrees. Sky is clear from northwest, north winds.